Op de derde plaats is geëindigd met een tijd van 2 minuten en 39 seconden Italië. En dan de nummer 2 met een tijd van 2 minuten en 34 seconden is geworden Canada. En dan de absolute winnaar met een ongelooflijke tijd van 1 minuut en 48 seconden is geworden